Het Simmerblomke. Ik heb weer een prachtig mooi bosje en daarmee ben ik in Rins begeest op zoek naar de heitemem van Liesbeth van der Meer. Zij had haar heitemem opjoen, want vooral haar heit die had last van de longen en leidt haar toch een prut in het ziekenhuis. Dus ze zei, ze verzin je wel een mooi opkijken, dus ik zal even zien als ze thuis ben. Nou, eens even zien. Wat ik hier wat zeg. Welkom bij Van der Meer. Ja, dit klapt. Dit klapt. Even zien een bel. Jere. De bel doet het. Nou, ik hier al wat omkomen, dus dit komt helemaal goed. Ah, goeiedag. Goedemorgen. Kun je jou een stapje naar varen doen, want ik heb een mooie verrassing van jou. Nou, ik sjog het. Ik schrik er helemaal van. Dat zal de meesten dat waren, denk ik. Dat is ook een beetje de bedoeling. En jouw man ook thuis? Ja, Kan die er misschien ook even bij komen? die roep ik, hè? Ja. Ik zal hem in Italië. Ja, goeie. Wil je hem misschien even correct even een stapje naar boeten komen doen? Want dan, ja, dan kunnen we hem even heel goed zien. Ja. Ik heb namelijk hier een hele mooie verrassing voor je hem allebei. Oké, Nou, schrikken. ik ben benieuwd voor wat komt. Ja, inderdaad. Dat is natuurlijk de vraag. Nou, de persoon die vertelde dat voornamelijk Johan last van de longen. Ja, ik ben ik ga longziekte en daar ben ik op afgekeurd. En ja, dat had wel even inhakt, ja. Ik ga naar 2 jaar ziek geweest en ik ben nu thuis. Dus dat moet wel even wennen vanzelf. Ja, en ik word geregeld in het ziekenhuislijn, begreep ik. Ik ben heel even in het ziekenhuis geweest voor kuren en dat soort dingen. Dus ja. Wat heftig geteerd, hoe is dat voor jou? Ja, nou ja, ik op een andere manier. Maar ik heftig natuurlijk. Ja. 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 Dus we zijn blij dat het al jaar rond is en hoop je nog wat er... Ja, zie je, wat het een beetje goed, stabiel blijft. Ja. Ja. Ja, want hoe gaat het nou naar je omstandigheden? Nou, redelijk, hè. We hebben ook een baan en ben ik wel haar bij de tijd. En bij de winter is wat moeilijker, maar ik geniet er maar van nu. Hè, dat is wel even leuk. Ja. Ja, nou, er was iemand uit je omjouwing die zei, nou, ze verzin je een mooi blosje. Heb je enig idee waar dat wezen kan? Geen idee. Geen idee. Nee. Keer ga je bij mijn dochter geweest. Nou, die werd ik helemaal verrast. Die had geen idee. Ik denk, nee, dat zou ik net weten als ze bij ons kwamen. Nou, en nou is het dat zo. En ik zou het net weten. Nee, helemaal geen idee. Nee. Nou, het is wel een dochter, Liesbeth. Ach, dat meen je net. Nou, dat is helemaal geweldig. Ja, prachtig. Ja, nou, ik net af. Schitterend. Heel mooi. Ja? Ja, geweldig. Dat raakt je me echt, zeg. Wat raakt het je nou zo aan? Dat zou je hem denken? Ja. Ja, Liesbeth, heel speciaal. Ja, heel mooi. Ja. Nou, dan jou ook om jouw oortje, dus alsjeblieft. Bedankt. Geniet ervan. Met jou het een mooi plakje, maar dat zal vast wel lukken. Ja, mogen dat is wel Ja. lekker. Hartstikke bedankt. Zeker, ja. Ja. Heel mooi, Ja. heel geweldig. Ja. Dan kun je maar vrolijk de cementeert wat terug. Ja. Ja, Nee, super. Hartstikke Ja. mooi. Ja. helemaal mooi. Ja, dit doet ondertussen helemaal het helemaal, denk ik. Maar nee, helemaal geweldig, ja.